Oké, zo'n ja prins in heeft Jacques duidelijk geen goed gedaan. Er is nu Jacques, hè. Er is nu. Hoe lust jij het af? Hoe lust jij het af? Maar dit is dan als het eerste stuk wat we van die hoofdnummer maken even doorgeven aan iemand anders. De was de eerste oedoezende. De scepter, dank je. Merci. En dan gaan we even tot het afnummer van de prinselijke medaille. Want die ligt ik zwoer om de keer, want die wordt steeds dikker met de minuut. Hiep aan de piep! Ik kan het even zelf doen anders. Oh, heb ik zin in al. Zit gewoon zo'n drukknop achterop. Ja, dat kan les met één hand. Je kunt die kistie eens even met één hand doen. En van Boethols! Van Boet. Ja, en nu gaat de Jeske goed. En dat is geen genoeg van Niemus. Dat is niet Anne van Boet. Mag even nog heel even de... Scherp, kom ja, voor nu. En ceremonieel krijgt Jacques nu het Jeske als eindprins uitgereikt met al zijn prinselijke medailles erom. Nog een keer zo'n goeie hebben weer. Dan weet ik niet verdienen ze niet. En in een echt nemen ze nu afscheid met een liefleed, maar dat doen we van Jacques niet. Dank je Jacques. Luc, kun je zich even naar binnen komen? Als adjudant, ceremoniemeester weer van dienst. Want dan komt gelijk weer dadelijk tot de demoskee van de nu nog goed onbekenden. De hoogdoorstigheid van dit jaar. Wie zou het zien? Ja, die overheen liggen. Nee, is niet meer die. Nee, dat moet niet meer gekregen. Wasmachine. Deze eerst als Staatsbas. Zo best kunnen. Kent u toch niet? Dames en heren, neem vast erop een vierend vrolijk namenslee. Wij zijn ze de grootste en lelijkste honden van de stad. De Asperge Piraten! De grootste bruin en goede schoenen was er alles af te spelen. Asperge! En dan zoeken ze de ganse kant beneden. Asperge! Loze prinsessen, de linkerplasjes weer die dingen gaan. Asperge! En zo zagen ze de mensen hier van de kluste deur. Anders heb ik 10 chicane getrapt. Asperge! Onze prinsessen, de linkerplasjes weer die dingen gaan. Asperge!
Ja, maar nu, dan gaat het nu gebeuren. Rood door de trom en bloos op tussen op de toelen. Want nu gaat het gebeuren. De Demaskie van de grote onbekende. Zie je naar je hoek losgeit van de Asperge Piepers is? Links! Asperge! Hier staat door het even gewoon als Prins Buitenheef, Gino de Eerste. Anders een Luc, anders een Jasper, dat kent u niet. De prinselijke draaien. Opknopen, nu al. Hey Getter! Dat is weer een BA. Hoe is de ervaring met Paul? Die maken helemaal los. En ik wil denken dat een zak niet meer in een tos, maar dat kent dus vrouw. Dan zal je nu een prinselijke muts krijgen met de groene asperges om ederskant om te regeren over ons aspergepieperriek. De ene gaat korter dan de ander, maar dat is normaal. Die verdienen zo niet. Hetzelfde als die van de buurman, zal ik maar zeggen. Zou ik hem niet andersom? En dan nu de Sator die overal in is geweest en overal in zal gaan. Hij met regeerde macht over ons aspergepieperriek. Maak er misbruik van, zo iedere vuurganger dat ook heeft gedaan. Hyper de piep! Hyper de piep! Zo die gooien op en willen liedje aan. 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 Kom nu, Luc. Doe maar Luc er even gaat horen, kom het horen. Ja, de mutsen. Hey, Holland, als je het Ja, ondertussen gaat te drinken na zich gooi.